wat is er allemaal aan de hand? Ik lees de vreemdste dingen over jou in de krant. Mensen menen dat Zwarte Piet racistisch zou zijn, maar Sint zonder zijn Pieten, dat zou pas onderscheid zijn. Hoe komt men hier nu bij? Er is niets beters te doen, maar we gaan hier niet in mee en zetten massaal onze schoen. Hoe komt men hierbij? Er is niets beters te doen, maar we gaan hier niet in mee en zetten massaal onze schoen. Zwarte Piet, blijf ons Zwarte Piet, we geloven in jou, voor jou is dit lied. Zwarte Piet, we houden jou in stand en straal je warmte uit in ons koude kikkerland. Zwarte Piet, blijf je liefde geven en laat ieder kind zijn eigen feest beleven. Zwarte Piet, vergeet ons niet, we houden van je Piet. Liefde. Waarom moeten Zwarte Pieten uit Nederland? Door een paar mensen, zeg, waar zijn we in beland? Haal dit feest niet van onze kalender. Het is een hoogtepunt van alle kinderen in december. Als we dit toelaten zal er ook geen kerst meer zijn. Het zal straks de paashaas ook verleden tijd zijn. Hoe lang laten wij dit doen? Mensen, gebruik jullie verstand. Onze eigen feestdagen doen wij echt niet van de hand.